is de baas hier is gebeuren. Veel veel spanning opnemen. Ziet het klaar voor de nieuwe Drakenprins 2013 aan de geuren. Nog niet echt geluid, ja. Ziet het klaar voor de nieuwe Drakenprins 2013. Eens kijken wat plaatsvorming is, want hij heeft zoveel plaatsen nodig deze mens. Over de plaats, Jasper.